maand geleden won hij de titel The Voice of Holland en sindsdien staat zijn leven nogal op zijn kop. Vandaag treedt hij bij ons op hier in Almere en dan hebben we het natuurlijk over Dani en Odeke. Jij gaat met hem in gesprek. Zeker. En laten we beginnen even, Dani, met onze schoenen vergelijken. Ik dacht, nou, ik doe een keurig hakje, glimschoenen, zwart. Jongen, je staat bijna 2 hoog. Wat is dit? Ik vind dat zo fijn. Je moet even de microfoon wel... Oh, sorry. Ja. Of course. Wauw. Ik ben echt verliefd op deze hakken. Ze zijn van een merk uit New York. I love it. Beschrijf ze even. Fierce. Ja, zwart lak. Ja, zwart lak. En met een plateautje eronder. Ongeveer 20 centimeter in totaal. Noem het maar plateautje. Ja. Noem het maar plateautje. Dani, ja, je ziet er fantastisch uit. Een maand geleden won je The Voice. Hoe is het met je? Ja, het is best wel goed. Ja, het was wel een beetje wennen. Ik had de eerste week moest ik binnenblijven nadat ik gewonnen had. Omdat ik mijn schoonzus had geknuffeld. En haar moeder bleek corona te hebben. Dus toen moest ik wel even in quarantaine snel. En terwijl je er echt van wil genieten. Ja, precies. En je hebt natuurlijk ook heel veel mailtjes die je dan binnenkrijgt. En berichtjes van, hey, wil je dit doen, wil je dat doen? Maar dat zorgde er wel voor dat we het eventjes goed op orde konden zetten. Mijn manager en ik, zeg maar, konden we eventjes goed alle mailtjes op elkaar, weet je wel, goed ordenen. Dus ja, het is inmiddels wel een beetje gezakt. En dit wordt mijn eerste optreden sinds ik gewonnen heb. Ja, dus, maar heel even, want jij komt uit Purmerend. Ja. Word je nu elke keer aangeklampt in de supermarkt? Wil iedereen met je op de foto? Hoe gaat dat? Eigenlijk wel. In Amsterdam gebeurt het nog vaker eigenlijk. Maar dat komt waarschijnlijk omdat ik gewoon meer in Amsterdam ben. Maar ik was laatst in de supermarkt met mijn moeder. En zelfs met een mondkapje op word ik herkend. Ik vind het superleuk. Ik denk dat ik het leuker vind dan de mensen die me daadwerkelijk herkennen. Ja. Als iemand zegt, hey, je bent van The Voice. Ja, klopt, wil je op de foto? Je bent helemaal niet bescheiden. Nee. Ik vind het superleuk. Ja, ik vind het echt. Ik weet niet, ik vraag me af wanneer het moment komt dat ik ook ga denken van, laat me met rust. I'm a human being. Ik heb dat niet echt. Nee, maar laat het ook niet gebeuren natuurlijk. Absoluut want dat niet. Zou toch echt jammer zijn. Maar Dani, vertel eens even over dat avontuur van The Voice. Hoe gaat dat? Ik denk altijd het is doorgestoken kaart. Mensen weten al dat je goed kan zingen. Hoe zit dat? Je hebt sommige mensen die worden wel gescout. Bijvoorbeeld, volgens mij, ik kan me herinneren dat Maan wel gescout is bijvoorbeeld. En mijn teamgenootje Lucas, die was ook gescout. Dus ze hebben wel af en toe mensen die dan gevraagd worden mee te doen aan The Voice. Maar het komt omdat je gewoon mensen nodig hebt. Ik heb het helemaal vanaf het begin gedaan. Ik heb alle pre-audities ben ik doorheen gegaan. Jankend, want ik was te onzeker over alles wat ik had opgestuurd. En vanaf de auditie, vanaf het moment dat wordt uitgezonden, dan begint de rollercoaster. Heel bijzonder. Voordat je aan The Voice begon, gaf jij les aan vluchtelingen. Ja. Die met een hier naartoe zijn gekomen om een speciale reden. Want die hebben een LHBTI+ achtergrond. Lesbiennes, homo's, transgenders. Daar is natuurlijk altijd de vraag van hoe vrij hebben zij kunnen leven? Wat trof jou in hun verhalen? Wat ik me heel erg slecht kon voorstellen is, ik kon me heel slecht inbeelden dat ik in een land woon waarin je niet eens de vocabulaire hebt om te kunnen denken dat je misschien gay bent. Omdat je gewoon niet eens weet wat dat is. Het enige wat je weet is dat dat slecht is. Dus je hebt jezelf nooit toegestaan om die gedachten te hebben. En dan kom je op een gegeven moment op een leeftijd waarin je dat wel leert. En wanneer je dat weet, dan moet je dus ervoor kiezen om alles achter te laten. Je familie, je vrienden, letterlijk alles en iedereen. Je plek waar je je hele leven hebt opgegroeid. Dat laat je allemaal achter voor iets compleet nieuws. En dan ben je hier in Nederland, bijvoorbeeld, waar je het wel gewoon waar het normaal is. En dan zit je in een kamp met mensen waar je eigenlijk voor gevlucht bent. En dan kan je nog steeds niet openlijk zijn wie je bent. Ik kan me niet eens voorstellen hoe het is om dan gay te leren zijn, als het ware. Als in gewoon trots op jezelf te zijn. En dan moet je vervolgens bij het IND moet je echt heel erg gaan bewijzen dat je gay bent. En moet je er ook nog trots op zijn ook, zonder therapeutische, Maar tegelijkertijd support. Staat daar dan Dani in zijn volle glorie. Ja. Doe je dan ook op die plateau hakken voor de klas, of dat niet? Ik heb nooit voor de klas gestaan. Okay. Het was bij mij meer individueel. Ik werkte eerst met het COC van Amsterdam. Dan help je ze eerst eigenlijk met een soort van, je helpt ze eigenlijk met homoseksueel zijn. Van we kunnen hier hand in hand lopen. Doe het niet hier. Ga elkaar niet helemaal aflebberen in de Bijlmer of zoiets. Weet je, doe dat niet. Dus dat leer je een beetje. En dan hielp ik ze ook met Nederland. En dan hielpen zij mij bijvoorbeeld met Arabisch of zo. Dus dat was wel heel gezellig. Nou, was een van jouw deelnemers van The Voice, Hanin. Ja. Die komt uit Syrië. Ja. Zij moet met haar familie waarschijnlijk terug. Een heel moeilijk heel moeilijk verhaal is het eigenlijk. Kort gezegd, ze moet Nederland verlaten als het aan de IND op dit moment ligt. Ja, hoe kijk jij daar tegenaan? Heb je veel contact met haar? Ik heb nog best wel veel contact met Hanin. Haar verhaal, het is natuurlijk niet aan mij
mij om haar verhaal te vertellen. Maar als het over het IND gaat, weet ik wel het een en ander. En ja, het gaat niet heel erg netjes daar, laat ik het zo zeggen. Nee, want je zei al, je moet heel veel dingen bewijzen steeds, hè? Ja, en ik kan me voorstellen dat de wil is er, zeg maar. Maar er zit gewoon nog heel veel onkunde in het IND. Het is een beetje bij elkaar geflanst eigenlijk, waardoor er gewoon nog niet genoeg mensen zijn die de kennis hebben. Dus er zijn nog niet genoeg queer mensen die er werken, die dus zo'n interview af kunnen nemen. En er zijn niet genoeg mensen die weten dat bijvoorbeeld in Venezuela het nu ook gewoon een burgeroorlog is. Ja, dat want je eigenlijk zouden ze daar terug naartoe moeten. Ja. Precies, eigenlijk wel, maar dat kan niet. Dat mag ook niet. Dus nee. Ze moeten eerst de wet even goed in de gaten houden. Voordat ja. Ze mensen weg. Misschien wat vaker met jou praten, want dan wordt het bewustzijn misschien ook wat groter. Ik hoop het. Ik zou heel erg graag met het IND in gesprek willen en misschien zelfs een kleine mini-docu maken over hoe het daar aan de hand is en hoe het daar aan toe gaat. Dat lijkt me heel tof om te doen. Ja. Nou, het lijkt me ook dat dat wel nodig is. IND, als je luistert. Gewoon maken en opsturen. Ja. Zo, hè? Ja. Dani, je gaat voor ons zingen. Ja. Wat heb je voor ons in petto voor het eerste nummer? Want je komt 2 keer. Yes. Voor mijn eerste nummer ga ik mijn eigen single zingen, Magical Powers. Ja, dat is een nummer. Ja, Magical Powers zegt het al. Het is eigenlijk gewoon de kracht putten uit iemand. Ja, en ik denk dat dat in een periode zoals dit, waarin je elkaar niet zo heel vaak mag zien, dat wel heel erg mooi is en heel erg leuk is. Oké. Nou, ga naar de microfoon. Yes, leg deze neer. Top, ja, doe voorzichtig op het trapje. Die gaat dus voor ons nu zijn eigen platen tegen horen brengen. Dat is natuurlijk anders dan wanneer je met de voice meedoet. Want dan moet je allemaal nummers van een ander zingen. Maar goed, Dani, take it away. Dankjewel. You fill the world with your intentions and purge your sorrows like the rain. And since I've borrowed your attention, you scared my loneliness away. I'm startled by this utter feeling, a feeling love to this degree. Tell me, do you even know you're healing the scars I've buried underneath? Here I'm falling down in the living room, trying to hold my tears about the way you do. And right before I'm about to break, you shine a light all over me. And just having you, it gives me magical powers. And right between your eyes I see that someone I'm designed to be. And just having you, it gives me magical powers. Oh, magical. Oh, magical. You give me magical powers. To think you once called it a weakness to feel in color like you do. I'm sure you had a million reasons, but look at what they've done for you. Here I'm falling down in the living room. And right before I'm about to break, you shine a light all over me. And just having you, it gives me magical powers. And right between your eyes I see that someone I'm designed to be. And just having you, it gives me magical powers. Oh, magical. Oh, magical. Oh, magical. You give me magical powers. Oh, magical. Oh, wauw. Ja, ze zeggen over Davina Michel, wat heeft hij een strot. Maar Dani die kan hem ook even overtrekken, zeg. Ongelooflijk, hè? Ja, en dat het eerste optreden weer sinds tijden bij na de Voice of Holland. Dani en de Magical Powers. En zometeen horen we jou uiteraard nog een keer.